Oh, oké. Oh, zo. Ik was hier bij mijn vorige werkjaar zitten. Oké. Gewoon een aardig schop. Ja, inderdaad. Ja. Dat is nou weer in het reden in dus. Ja. Oh, wat gebeurt je? Je valt op fietsen. Ja, ik denk het, ja. Wat gebeurt hier nou dan? Ik weet niet, die vallen weer onderdelen. Oh, daar gaat een heel zadel aan, jong. Och, heden, heerkens, hé. Hey. Nee, zonder zadel is het wat... Hij is wakker nou. Hier. Ik kan niet stikken. Nee, zonder zadel wordt dat wat lastig. Oh, dit is de andere helft. Dan een oordeel. Nou, wat gebeurt hier al allemaal, hè, Jere? Heel wat, hij steekt gewoon te praten hier. En de zadels die knappen hier gewoon aan, Jere, hè. Ja, ongelooflijk. Nou, hoe zijn we nog verder dan? Dit wordt erin. Dit wordt erin. Maar deze even naar de markt en dan... Oké, wat fiets moeilijk zo. Ja, dit vindt heel dreig, denk ik, ja. Beetje pijnlijk misschien. Dan had je echt zalenpijn, hè? Deze man had nou echt zalenpijn. Ja, omdat ik een zalen meer had. Maar ja, dat is een hele boel. Maar goed, ik weet niet meer waar we in, maar... nee. Oude brommer. Oh, even ik... Dit zit ik er nog kijken. Die auto zit er een meneer zit op in een vuilnisbak te graaien en te doen. Nou, eerst even een liedslagje hoe de markt, denk ik, hè? Liedslagje maar, ja, liedslagje maar. O jee, daar hebben we die rare daklozen weg. In Angstkerk, nou. Nou, daar moet ik maar net naar de buurt komen. Hoi, nou. Ja, maar dit is maar even voor. Ik ga je ook wel eens eerder, jongen. Ja, op waar Je bent er heid van. Ja, juist. Ja, nee, dat is niet waar. Waar ben je dan? Riens de Jager. Sorry? Riens de Jager. Riens de Jager? Aangenaam. Aangenaam, ja. Ja. Waar kennen we jou van? Van de Kidservice, hè? De kids, Ja, zeker. Kidservice de Jager. Oh, wat ben je? Ja, 0652520861. Ja, dan kun je ook bellen. Ja. En dan kom je op de boel te kitten. Ja, zij is. Oké. Maar nou ben je weer een kitten, zeg maar. En wie bestaat dan? Ik ben een Friese vlogger. Oh, aangenaam. Ja, ik ben een YouTube-kanaal aan. Ja, dat heeft ook in de film spelen, of niet? Ja, klopt. Ja, ster. Ja. Ja, toch? Een bijzondere film. Gaat het zo? Ja, deels. Deels, ja. Daar ben je Per van Deuzen erbij. Ja, dat is zo. Wat een goede idee. Toen hebben we net dit jongen. Nee, hè? Hebben we het einde net de helft, zeg maar. Had ze de kloe ook net, jongen. Nee, maar ik heb wel je dat er iets mee te maken hier. Dus. Ja, dat had ik ook niet. Je hebt net die... Ja, ik zei het, die man was jij, jongen. Ik vond me lustig goed aan zijn podcast. Dat is hoe dat ik ik zal even verder. Ja, vind ik eigenlijk net. Ik wou eigenlijk net. Ja? Mag ik het wel wat denkst? Ja? Stelt dat net de prijs? Nee, maar wist je het is, daar heb ik een mening over. Ja? Als je elke dag met de kop op televisie komt, Ja? dan mag je net laat zien dat mensen naar je spreken. Nee? Toch? Maar dan ik met mijn camera. Maar ja, dat ken dan ik wel, ja klopt. Maar dat vind ik gewoon. Maar een bekende Nederlander geweest en dan zou je gewoon het les van worden. Ja jongen, dat maak je Nee, dan mag je er ook maar op hoor. Dan maak je net leven in de publiciteit kiezen, toch? Kitservice beginnen bijvoorbeeld. Ja, bijvoorbeeld. Ja, dat wordt best gewoon Hansie Broeken. Ja, hè? Ook zo. Ja. Ik kan weer niet. Een vinger, en weer de vinger, hè? Ja, weer de vinger. Ja, zo ja. Ik zal even iets introductie. Nou, succes jongens. Ik stel in muziek en hoe ik dit ompakken ga. Ik ga krijg besluiten dat ik toch op de bekende politieke verslagjouwer van de NPO of NOS, maar eigenlijk zeggen, ik aanstappen zal. De vraag is nou nog even van hoe ik dat doen. Ik denk eerst ik weet niet hoe die man heet. Ik luister gewoon naar die podcast van me, maar zo je zit hier op de achtergrond hier op het terras hier, hè. Met een dame te praten. Maar ja, ik vind het wat vervelend om dan zo in te breken in een gesprek. Maar ja, dat doe ik oorzaak ook wel, hè. Die zeggen maar ik ben het benauwd wezen, maar het is toch wel gek dat je dat in één keer wat spannend vindt, hè. Zodra het dan een bekend persoon is, dan wordt het wel spannend. Die man is die is heel bekend eigenlijk. Dus ja, we zitten hier net te speculeren natuurlijk. Nee, we zullen even zien. Ik ga gewoon doen. Ik vind het wel spannend, maar ik beziek het gewoon. Ik ga gewoon bezieken. Ik zal even zien. Hallo meneer, mag ik jou wat vragen?
Herken ik u toevallig ergens van, of niet? Ja, dat zou ik zien. Ja, ik luister van me naar uw podcast. Oh, dat is altijd goed. Ja, is dat goed? Zou ik wat mogen vragen voor de... Ja, ik maak een vlog inderdaad. Dus zou ik wat mogen vragen? Ja? Ik wil niet even zo storen hoor, maar... Ja, nee, ik maak een vlog hier in Leeuwarden gewoon uit. Ik praat met mensen op straat. Daar komt daar Waar is het te zien? De Frieske Vlogger heet het. Oh. Ja, heel toepasselijk. Ja, ik zal eens kijken. Ja. En mag ik u vragen wat u in Leeuwarden brengt dan? Nou, zij woont hier. Oké. Dus ik ben hier 2 keer per maand of zo. Oké, dus u bent wel vaak in Leeuwarden dan? Of, Ja. Oh ja. Ik woon hier. En nu begint de zon naar buiten te komen. Dus moeten wij ook naar buiten. Maar ik luister heel vaak dus naar de podcast. Ik vond het vaak op vrijdag. Is hij vandaag nou ook weer online gekomen of niet? Kan ik weer gaan luisteren of niet? Elk moment kan die online komen. Dus dat is wel goed om te zeggen. Dit Friese vlog is leuk, maar podcast De Stemming van Vullings en Van der Wulp, dat is ook een aanrader. Elke vrijdag te beluisteren. Alle laatste nieuwtjes uit Politiek Den Haag. Belangrijk dat Friesland dat ook tot zich neemt. Dit is wel heel goed. Ik zie echt een professional aan het werk hier. Ik denk, Je kan geen reclame maken. Hier kan ik al wat van leren. Ja. Heel goed. Nou super, geniet ervan hè. Okay. En bedankt hè. Fijne middag. Ja, hetzelfde. Hoi. Zo, nou. Hartstikke leuk. Nou, ontzettend hè. We slagen. Succes met kitten hè. Hoi. Nou ja, even shit. We zitten maar eens even in. Want ik wil eigenlijk onderwijs naar hier van mijn grote... Ik wil het bekend hier op de markt, maar... Oh ja, hier ridder, hier moet er wezen. Hier zullen we even wezen. Hier ridder. Zie ik maar eens even wat vrij, jongen. Hij had het druk, denk ik. Die had hartstikke druk, deze man. Hé, had het druk, denk ik, aan hen? Oh, met vlagen even, hè? Dus, ja? Ja, zeker. Ik denk dat je een vreemdje, maar als het druk had, dan maak ik even watje. Ja, dat... wacht, loopt misschien wel even. Wacht. Ja, nee, ik ben nog een blokje om, dan kom ik zo in bij de bron. Ja, best. Ja, succes hè? Dankjewel. Kijk, lieve dame en heren. Gooi je maar even Het wie nou ook zo dat vorige week. God, dit is een dynamisch waar, hè? De ene keer dan gaan ze de volle zinnen, de andere keer weer net. Hoi. Maar wat zoek ze? Nee, vorige week kwam ik Danny, hè, zie die Mark Koopman, ik al zien op weer op beursvrouw weer nog. Dus. Hey. Daar zit hij weer hoor. Daar zit hij weer, inderdaad. Ja, dat heb ik je weer even, hè? Hoe is het, Eduard? Ja, net jongen. Mooi, mooi, ja goed, hè? Zeker. Ja. Ik zeg maar even hoe dat bevallen is. Op de beursvrouw. Dat week zelfs vorige week ook. Ik ben alleen bezig met een video daarvan. Maar ik ben eerst naar hem lezen met de organisatie dat ze het oké vonden dat ik dat publiceer. Ik denk wat alleen een goed overleg, hè? Want ik maak voor een verder filmpjes, dus dan maak je een goed lezen, nou? Helemaal vol hier die maakt. Ongelooflijk. Wat zijn jou? Is dat zo? Ja, hè? Ja, je wil er graag op. Knapste meid van Leeuwarden. Is dat zo? Ja. Oh. Friese vlog. Hey, goeiedag. Armand, goeiedag. Hoe is het met jou? Ja, goed. Ja? Nee, we gaan mee. Oh nee. Ik maak direct een beroep van de gelegenheid, hè? Ik ben onderdrukt. Is dit de knapste vrouw van jou dat ik nog jaren? Prachtig, hè? Meestal ben ik zo blier. Als je gelijk een zinneskind, meestal ben ik blier. Zit op het terras. Aan misschien een drankje gewoon. Ik ben nog wat vrolijker. Stekker de vrolijkheid nog iets meer, jongen. Die harde drogheid, die Danny. Wat was dat? Oh. Die had het druk, jongen. Die had het druk, jongen. Daar is het. Nou, hij nooit mooi, jongen. Oh, daar staat hij weer. Ja, daar sta ik. Ja, daar sta ik. Nee, zijn we elkaar al eerder tegengekomen? Ja. Waar zijn jullie mee bezig? Ik heb een YouTube-kanaal, de Frieske Vlogger. En ik praat met mensen op straat eigenlijk. Ja. Wij praten geen Fries. Dat is nou toch jammer? Nou, maar dat maakt niks uit. Ik praat ook wel mensen die net Fries praten. Oh, ja. Ik sprak zojuist nog met een meneer van de televisie, die was hier ook. Ja. Die sprak ook geen Fries. Ja. Maar wij gaan weer verder. Oh, okay. Ja, succes. Succes met je YouTube. Ja, dank u wel. Ja? Ja? Ja, had het maar druk, hè, die man. Zit ik een beetje te wachten hier, maar misschien hebben we dan een woord niet in 10 onder Wilms. Hoop ik trouwens wel dat die man van de NOS ook even wat cross-reclame doet. Hè? Die had ik in zijn podcast me even neemt natuurlijk. Dat zou wel heel netjes wezen. Hè?
is ook wel ongelooflijk. Netjes van nou goeie. Prachtig. Ik stil met die vrouw te praten. Ik hier de deal lang close, denk ik. Heel lang zijn van jere, mij nemen. Maar goed, hè? Nou. Was het weer door? Is dit je, jong? Was die nog een tijd voor mij? Nee, dat is soms wel, maar even, je komt op het drugsmoment, de hele dag is het rustig. Ja? Alleen nu eerst eventjes druk. Maar hoe zou het nou komen dat je het zo druk hebt, hè? Denk ik dan? Ik denk mensen zijn wat in de stemming. Het is drukker dan normaal op de markt, omdat het Goede Vrijdag is. Mensen zijn vrij. Het is natuurlijk hartstikke mooi weer. Tegen de verwachtingen in Ja, eigenlijk. er wordt ook wel gefilmd door de Friese vlogger, hè? Ze hebben jou wel eens gezien natuurlijk. Ja, is dat zo? Ja. Dan komen ze denk ik naar die Danny Deal toe. Ja, kijk. Maar ik wil je eigenlijk gewoon korte vraag stellen. Van, ben je een beetje bekomen van de beursvrouw? Ik ben zeker bekomen van de beursvrouwen. Ja, het was wel heftig hoor, om daar te staan. Dus ja. Ben je een beetje ontvrouwd, zou ik maar zeggen? Of moet ik het zeggen? Of? Ja, nou ja, je krijgt wel wat afkikverschijnselen. Hè? Dus gezellig tussen al die vrouwen in. Hè? Dus, ja. Kun je een beetje handelen of niet? Nou, daar heb ik af en toe, vroeger heb ik meer moeite mee dan nu. Dus nu hou ik de koppen wel wat bij. Dus, ja. Ja, nou mooi man. Ja. Nou, succes dan in ieder geval. Ja, dankjewel. Goeie paasdagen jou ook. Ja, dankjewel. Ja, jij ook. Leuk dat je er even bent. Danny Deal, is dat jouw naam dan? Ja, ik ben Danny. Dus, ja, jij bent Danny, maar Danny Deal. Ja, dat is mijn firmanaam. Oh, oké. Voor de sluipreclame. Hè? Dus, ja, nee, heel goed. Nou, ga je nu ook wegblurren in je uitzending? Dat nee, ik ga er gewoon vol voor. Ja, ik ga er gewoon vol filmen met Danny Deal. Dat is het. Ja, wat top, dankjewel. Hey, succes, hè? .nl ook nog. Ja, heel goed. Nou, vandaag al meer reclame gemaakt in mijn podcast. Ja? Iemand maakte reclame voor zijn podcast in mijn... Cool, twee mensen maakten al reclame voor de podcast. Ja, beetje Siedelings. Maar het is een podcast en... Oh ja, nou, ongelooflijk. Nou, ja, heel goed versterken, dus ja. Hey, is goed hè? Hoi. Succes. Ook fijne paasdagen hè? Je gaat de reclameshow hier. Wat moet ik dat ook leren? Wat een trek, Theo. Zo, die heeft man een fatbike, joh. Dat is een mooi ding. Ja, nee dan. Dankjewel man. Ja, mooi ding man. Thanks man. Een dikke fatbike, joh. Maar ik ga een dikke fatbike. Nee, weet ik niet, hoe kan je ding met een hartstikke duur te wezen. Dat zijn die fatbikes. Ook Bart Leeuwen de mensen. Bart die vertelde me dat, die zei het heel duur weer. Domme. Ja, best. Oh. Ook tegen je siteje mee, maar die siteje in die zat hij aan. Hey. Ik dacht die siteje mee, alles goed, maar hij zei dus in die. Ja, dat was mijn vriend. Oh, oké. Ik denk al. Nou, dan sturen we even aan met een mooi stukje gitaarmuziek. Zo. Zo. Hoi.
Ja, bravo. Dank u wel. Alsjeblieft. Want ik zie ook wel eens bij de Albert Heijn staan, hè, daar op de Schrans. Ja. Maar is dit een betere plek? My lens is very bad. Oh, very bad? Yeah. Where are you from? Oekraïne. Oh, Oekraïne, oké. Ja. Ah ja. Ja, ik zeg wat hij een stoel in. Ook nog. Oh, wat zeg maar, hè? Not much. Gewoon weer op het hand, joh. Ja, oké. Dat is helemaal niet zo. Have a nice weekend. You go. Thank you. U2. Nou, een vest van U2. Sorry. Grappen is net echt mijn oordeling. Grappen binnen net echt mijn oordeling. Nou ja, wel leuk een keer een stripmuzikant die was spelen kan. Dat was mooi, hè? Nou, volgens nog een leuke video. Doe dan een toem omheen. Zo'n toemen, een blauwe toemen heb ik zo. Dit is net een blauwe toemen. En abonneer je op dit kanaal, hè? Vullings of Van der Wulp, als nog just, abonneer je ook even. Ja, ik heb een trok wel wat nog waar is. Het is een podcast en dan is weer de hond er net bij. Dus ja. Ja, nou ja, zo wat. Ja. Oh. Zo, nou, rijden ze aan het einde, man. Het is ook niet gek tot warm, maar ik kan op een manier de recordknop net vinden. Nou ja, hè? Mooi. Een Audi. Ja. Ja, nou, bij deze jongens een heel fijn paasweekend. Geniet je er even van. Het vast mooi waar, kijk zoals nou. Je gaat er lekker op uit. En geniet er lekker van en dan moet na je week of zoiets. Doei!